laatste. Vroeger had je de 3 van Breda. Wij hadden ooit de 5 van Huizen. Van Breukelen opschoor van de steen en van de lucht. En daarbij kwam André Kemper. En het was een goede zet. Ik weet niet wie er ooit bedacht had. Maar het gebeurt wel eens vaker. Je koopt wat weg bij de concurrenten. Je wordt zelf kampioen. Wat waren dat goede jaren. André Kemper. Technisch. Geslepen. De man van de assist. Een fluwele trap. Ook niet altijd even lief in het veld. Wel naar buiten. Een aangever ook tussen de jongens in. De spiegel moest 3 keer zo groot toen hij kwam. Ik heb begrepen dat hij altijd wat aandacht aan zijn haar moest besteden. Maar hij ziet er altijd goed gesoigneerd uit. Het is vast zuinig op zijn lichaam. André, kun je heel even hier naartoe komen. Want je mag nog 1 keer in het middelpunt van de belangstelling komen staan. Het is gewoon een hele goede voetballer met ook al heel veel kampioenschappen achter zijn naam. Ook niet alleen hier, maar bij Huizen. We zijn blij dat jij hier een aantal jaren je voetbalkunst hebt laten zien. We hebben van je genoten. En we hopen dat het je goed gaat. 1 goal kan ik me nog herinneren. Ik heb een heel slecht geheugen. Mensen die me kennen, die weten dat. Maar tegen Turkije op spoor was het toch wel heel fijn dat jij die 2e er toen in prikte. Want de avond erna duurde heel erg lang en het was een hele gezellige avond. Er is inmiddels een traditie opstaan. Ik heb er 2 op. Jeffrey en Kevin Winter hadden hem al als sjaal. Maar vandaag heb jij er ook een, André Winter, je eigen sjaal. Met André bedankt erop. We hebben er al heel wat verkocht. Maar de enige echte wordt nu aan jou overhandigd. Bedankt voor al je voetbal hier en een mooie collage. Je eigen sjaal, André Kemper. Be afraid of the dark.
These mist-covered mountains are home now for me. But my home is the lowlands, and always will be. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll no longer burn to be brothers in arms. Through these fields of destruction, baptisms of fire, I've witnessed your suffering as the battle reached high. And in the fear and the alarm, you did not desert me, my brothers and I. Fools too.